Geef ons je geld of ga terug naar je eigen land, zeiden de overvallers tegen onze gids. Ik was pas 8, maar besefte me maar al te goed dat dit betekende dat we een lange, ijzige weg terug voor de boeg hadden. Zouden we dat zonder eten en drinken wel overleven? En al mochten we dat halen, wat zouden ze ons aandoen? Het begon een paar weken terug, toen mijn ouders mij kwamen ophalen op school in Lhasa, Tibet. Wat denk je van een excursie, Tenzin? Een nieuwe omgeving en nieuwe vrienden? Vroeg mijn vader. Tuurlijk, zei ik ja, en uit blijdschap gooide ik mijn armen in de lucht. Je gaat een geweldige tijd tegemoet, Tens, stelde mijn moeder. Ik herinner me dat ik achter haar lieve lach ook enkele tranen zag, die ze resoluut wegpinkte toen ze me zag kijken. Ik liep samen met mijn ouders, hand in hand, het schoolplein af. Het duurde niet lang meer tot mijn grootste excursie zou beginnen. Aldus mijn ouders. Ik had toen nog geen idee dat mijn ouders alles op het spel hadden gezet om mij te laten ontsnappen aan het gevaar en onderdrukking dat plaatsvond in ons land. Mijn moeder had mij verteld dat ik door goede schoolprestaties geselecteerd was om in Beijing mijn school te vervolgen. Al snel kwam mijn familie erachter dat geselecteerde scholieren daarheen werden gestuurd om getrainde sprekers te worden voor Chinese propaganda. Maar er viel weinig tegen te doen en iedereen die tegen hun was kwam in de problemen. Ze sloegen huizen aan gort, dreven families uit elkaar en kleineerden monniken. We houden van je, lieverd. Vergeet dat nooit, zeiden mijn ouders terwijl ze me naar de gids en 5 andere kinderen brachten. Ik keek er naar uit om iedereen te ontmoeten en gaf mijn ouders nog een dikke afscheidsknuffel. Maak je geen zorgen, mam. Ik zie je over een paar dagen weer. Ik ga je missen, maar we zien elkaar snel weer. Wij gaan jou ook missen, Kanjer, zei mijn vader terwijl hij mijn huilende moeder stevig vasthield. Ik voegde me bij de 5 andere kinderen en sprong het busje in. En zo begon ons grootste avontuur. Althans, dat dacht ik. We stonden aan de voet van een reusachtige berg toen we uitstapten. Hier begint onze excursie, zei onze gids. Maar om het iets uitdagender te maken gaan we 's nachts lopen en slapen we overdag, voegde hij eraan toe. En jullie moeten me beloven dat wat er ook gebeurt, jullie uit het zicht blijven van de mannen in uniform. Net als met Verstoppertje. Als ze ons vinden, dan verliezen we. De zon was bijna onder toen we vertrokken, niet wetende dat er geen weg meer terug was. We beklommen steile hellingen, staken rivieren over en schuilden in donkere grotten. Omdat het nacht was en er overal mensen in uniformen waren, konden we geen fakkels gebruiken. Daardoor konden we vaak niet goed zien waar we heen gingen. Ik herinner me dat ik mijn rugzak verloor langs een van de rivieren. Hier zaten al mijn extra kleren en schoenen in. We zouden snel weer thuis zijn, dacht ik, dus ik maakte me er niet te veel zorgen over. Al snel kwam ik erachter dat dit niet zomaar een excursie was. Onze gids vertelde ons dat ons enige doel was om de andere kant van de berg te bereiken. Omkeren of gepakt worden was geen optie. En hoewel ik nog jong was, ik kon aan alles voelen dat er heel veel op het spel stond. Daar kwam bij kijken dat we bijna geen voedsel meer hadden. Dus lang kon het niet meer duren, dacht ik. De excursie ontpopte zich in een ware nachtmerrie. We klommen 's nachts uren door weer en wind met nauwelijks iets te eten of drinken bij ons. We begonnen ijs te smelten en dronken uit vieze bekers die we tijdens de reis hadden gevonden. We aten alles dat we vonden, ongeacht de smaak. Ik herinner hoe machteloos we ons voelden toen we ijzige, onrijpe stukjes fruit naar binnen werkten. Na 2 weken nachtenlang doorlopen begonnen mijn schoenen kapot te gaan. Dit was mijn enige paar schoenen en ik gebruikte elk materiaal dat ik vond om ze intact te houden. Mede hierdoor had ik enorme blaren onder mijn voeten. Maar ik mocht niet klagen. Sommige van de kinderen hadden bevroren tenen. Ik had nooit gedacht dat ons lichaam echt zwart kon worden van de kou. Onze excursie vorderde en toen we hoger in de bergen begonnen te komen, buiten het bereik van de patrouilles, begonnen we ook overdag te lopen. We werden laaiend enthousiast toen onze gids ons vertelde dat we halverwege waren. Maar terwijl onze gids deze bemoedigende woorden uitsprak, ging het licht uit. Ik verloor plotseling mijn gezichtsvermogen. Ik herinner me dat ik riep, ik ben blind, ik ben blind, mijn zicht, ik zie niks meer. Hij zei dat ik tijdelijk leed aan sneeuwblindheid.
Een natuurlijke reactie door overmatige blootstelling aan de verblindende weerspiegeling van het zonlicht in de sneeuw. Na dagen klimmen op grote hoogte, met nauwelijks eten en water en op kapotte schoenen, arriveerden we aan de andere kant van de berg. In de kleine bergdorpen smeekten we veelvuldig om voedsel, water en een slaapplaats. We werden vaak geholpen door monniken en nonnen die het weinige dat ze hadden met ons deelden. Maar dit kloppen op deuren was niet zonder gevaar, want ook hier waren de Chinese militaire patrouilles overal. En niet alleen de Chinezen zelf kwamen we al snel achter. Er zat niets anders op dan terug naar het nachtritme. Op een ochtend werden we verwelkomd door een man die ons voedsel en een warme plek om uit te rusten beloofde. Maar zodra we binnenstapten werden we gevangen genomen door een groep mannen. Het leken mannen uit ons eigen dorp, maar hun houding verontrustte me. Al snel bleek dat deze mannen bij de groep mannen in uniform hoorden. Als nevenactiviteit beroofden deze mannen mensen als onze gids. De overvallers dwongen ons om onze kleren uit te doen. Nee, gelukkig verder niks. Zelf wisten we het niet, maar zij wisten dat onze ouders geld in onze broeken, sokken en ondergoed hadden verstopt. Dit geld zouden we in India nodig hebben, maar nu hadden ze het van ons afgepakt. We waren machteloos. Nadat ze alles hadden afgepakt, eisten ze meer. Nog meer. Anders zouden ze ons overhandigen aan de mannen in uniform. Ik herinner hoe ze lacherig zeiden: "Of lopen jullie liever weken terug zonder voedsel?" We hadden niets meer. Dachten ze nou echt dat we terug konden gaan zonder spullen? We hadden niets meer te verbergen. Maar onze gids vertelde dat twee van de kinderen familie hadden met heel veel geld. Als ze daarheen zouden gaan, zouden ze nog veel meer geld kunnen stelen. "Prima," zeiden de overvallers. "Neem deze twee mee, haal het geld op en kom snel weer terug. Een beetje snel, hè? Anders zien jullie elkaar nooit meer." En zo zat ik, samen met de overgebleven kinderen, dagen bij hun opgesloten. Gelukkig waren de overvallers alleen uit op geld en verder niets. En ook al hielden ze ons vast, we waren al lang blij dat we eten en drinken en een heerlijk warm dak boven ons hoofd hadden. Ons lichaam verlangde duidelijk naar deze lang verwachte rust. Hoe vreemd het ook klinkt, het voelde niet alsof we die paar dagen in gevangenschap oneerlijk werden behandeld. Maar na een paar dagen begonnen we ons af te vragen of onze gids en de twee kinderen nog wel terug zouden komen. Wat als ze aan de mannen in uniform waren overgedragen, na alles wat we hadden meegemaakt? De overvallers werden onrustig en begonnen te ruzien of ze ons moesten aangeven. "Ach, vergeet die gids toch," zei een overvaller tegen zijn compaan. "Als we ze aangeven, krijgen we geld. En als die gids niet terugkomt, staan we met lege handen." Net toen de anderen begonnen te knikken, klopte iemand op de deur. Het was onze gids. Hij was ons niet vergeten. Goed gevoed, uitgerust en weer vrij vervolgden we onze reis. Dit laatste stukje te voet ging snel en het duurde niet lang of we bereikten Nepal. De familieleden van de andere twee kinderen hadden ons aangeboden om een tijdje bij hen te blijven. We besloten hun aanbod te accepteren. We werden goed gevoed en kwamen volledig tot rust. Een aantal dagen later werden we naar het Tibetaanse opvangcentrum in India gestuurd, waar we werden toegewezen aan onze respectievelijke scholen en gemeenschappen om te leven. Ik werd naar Mysore gestuurd. Ik ben blij en trots dat ik nu gevestigd ben in India. Ik heb de vrouw van mijn dromen hier ontmoet en samen hebben we een 7 maanden oude dochter. Mijn vrouw is lerares hier, op een plaatselijke school. En ik werk hier bij een bedrijf dat glaskralen, lampen, handwerk, schilderijen en sieraden ontwerpt. Mijn ouders zijn gevangen genomen door de mannen in uniform en ik ben er nooit achter gekomen wat er met hen is gebeurd. Er gaat geen dag voorbij zonder aan hen te denken. Ik ben ze eeuwig dankbaar voor de liefde die ze mij hebben gegeven en het offer dat ze voor me hebben gebracht om mij een gezonde toekomst te bieden. Net als Tenzin vluchtten tussen 1959 en 1960 ongeveer 80.000 Tibetanen uit Tibet. Tibet heeft een zeer bewogen geschiedenis achter de rug. Sommige periodes functioneerden als onafhankelijke entiteit en andere werden geregeerd door machtige Chinese en Mongoolse dynastieën. Tibet staat onder controle van de Chinezen
En door hun macht en heerschappij zijn tienduizenden Tibetanen gedood en de meeste kloosters vernietigd. Tot op de dag van vandaag zijn er spanningen. Ze weigeren zich te onderwerpen aan de onderdrukkende Chinese heerschappij. Tibetanen blijven vluchten en naar schatting zijn er tot op de dag van vandaag nog zo'n 150.000 mensen die in ballingschap leven. Hoewel de meesten goed gevestigd zijn in Nepal, India en Bhutan, willen velen ergens in de toekomst terugkeren naar hun thuisland. Hopelijk om te herenigen met familie, mits die nog leven.